Hey, goedemorgen. Welkom op ons YouTube-kanaal. Vandaag is een hele bijzondere dag, want Jeno en ik, wij zijn 32 maanden samen. En daarom ben ik dus een cadeautje gaan halen. Gisteren, nadat ik op meeting was, ben ik nog even snel naar de mediamarkt gegaan. En kijk, dit is het cadeautje. Jullie weten natuurlijk ook nog altijd niet wat erin zit. Want ik kon het natuurlijk gisteren niet filmen. Anders zag Jeno al het cadeautje als hij aan het monteren was. En ik heb ook nog een gsm-hoesje voor Jeno zijn gsm gehaald. Wat hier blij mee gaan zijn. Vandaag is trouwens ook nog een extra leuke dag. Want Jeno en ik, we vertrekken dadelijk samen. Want ik moet een Genk zijn en Jeno die moet een Hasselt zijn. En Jeno die heeft daar een spotjesopname. En ja, dan komt hij mij vanavond terughalen. Hallo, hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. 32 maanden samen. 32 maanden. Hoe is het? Heel goed. Ik heb ook nog een cadeautje voor jou. Oh. Kijk, hier is het cadeautje. Dat is leuk. Dankjewel, is dat voor ons 32 maanden samen zijn? Ja, voor ons 32 maanden samen zijn. Fantastisch. En ook nog iets anders? Ja, dit is voor je gsm. Ja. Dus misschien moet je ook even uitleggen wat er was eigenlijk gebeurd met je gsm een paar dagen geleden. Wel, ik ben zo stom geweest om een paar dagen geleden mijn gsm te laten vallen op de bakstenen van onze oprit. En daarom heeft Jolien nu een hoesje gekocht dat mijn scherm volledig beschermt met een magneetje, zeg maar. En zo zit het heel goed vast. Dankjewel, dat is echt heel goed. Dat is een life hack. Ja. Dat gaat me zeker echt vast helpen. Dankjewel. En weet je, het cadeautje, dat doe ik straks open. Hey, ik ben ook niet van gisteren. Hè. Ik weet natuurlijk dat jullie willen weten wat in dat cadeautje zit. Dus daarom hou ik het voor op het einde van het filmpje. Ha! Tada! Wow, het ziet ook zo fancy aan. En je kan ook nog hier bankkaartjes als ze stoppen. Hey, handig. Dankjewel. Er is wel één nadeel. Nu lijken onze gsm's wel heel erg op elkaar. Uh-oh, we gaan zo'n stickertje moeten kleven. Jolien en Jeno. Ik wil ook nog even een aankondiging doen op Snapchat. Want ik ga het dadelijk vertellen. Wij hebben de 2700 abonnees! Woehoe! En mocht jij nog niet geabonneerd zijn, nu zeker doen! Abonneren is gratis! Trouwens ook, we zitten nu aan onze 9e vlogdag. We zijn onze vlogmarathon. Eigenlijk vind ik het persoonlijk heel vlot gegaan zijn. Hoe vind jij het? Ik vind het ook wel vlot gaan. Ja. Dus als jij het ook leuk vindt, doe zeker altijd duimpjes omhoog. En dan blijven wij misschien nog een beetje langer vloggen. Wie weet. Wie weet. En waar ik een opdracht heb, dat is een Hasselt tegen Bokrijk. Zet eens even in de reacties als je van Hasselt zijt. Laat eens even weten. Ja, zo'n mooi taaltje, hè. Kan het alleen niet. Kan het niet nadoen. Ik ken alleen één woordje Limburgs en dat is buh. Ik weet alleen niet wat dat betekent. Wat betekent dat eigenlijk? En ik ben aangekomen aan de locatie. Snel naar binnen gaan. Goedemorgen, Jeno is hier voor het tv-spotje. De deur is eigenlijk open, maar meneer mag gewoon binnenkomen. Alsjeblieft. De deur is gewoon open hoor. Ah, oké, dankjewel. De deur bleek gewoon open te zijn. Ja, ik heb ook niet geprobeerd, dus ik dacht ik bel gewoon, ik zie hem bel. Maar dat is samen met de acteurs, hè? Ja? Ja, twee, hè? Dus heel even in de wachtruimte plaatsnemen, dus dat is dat voor dadelijk. Oké, dankjewel. Ik heb hier in de tussentijd mijn tekst gekregen. Ik heb een heel klein rolletje, ik speel Jozef. Hier, kijk, Jozef komt aangewandeld. En dan zegt Ingrid, die Ingrid zit in de tussentijd hier al naast mij. Dag Ingrid. Hallo. Het is niet Ingrid, hè? Nee. Wie bent u? Marga. Marga speelt de rol van Ingrid. En dan moet ik zeggen, geen probleem, geef maar door. Het speelt zich af aan een callcenter waar ik zeg maar werk. En Ingrid ook, alleen Marga ook, als Ingrid. En dan krijgen we een vervelende klant aan de lijn. En dat moeten we goed zien op te lossen. Tof. Ik ben nog heel even aan het kijken naar mijn tekst. Ik heb ook al mijn outfit aangetrokken. Het speelt zich af op een bureau. En ik moet eigenlijk gewoon voorbij lopen en dan met mijn collega iets overleggen. Kijk, daar zijn ze aan het opnemen en ik sta in de achtergrond en straks moet ik dan even naar de set komen. En ik ben klaar met mijn opdracht en ik ben teruggereden naar waar Jolien een opdracht heeft. En ze heeft nu ook pauze, dus gaan we samen even lunchen. Ja! Dank u. Smakelijk, dank u. Dat is pikant olie. Ja, dank u. En alweer eet ik een pizza. Ziet er lekker uit, hè? Ja. Smakelijk. Dank u. Het rookt al je dag bij jou, amai. Jolien is nu terug aan het werk en ik ben even Hasselt ingedoken. En nu net aan de grote markt hier. Dank
wel, het wel leuk om een beetje at random gewoon in de stad te gaan lopen. Ik heb ook helemaal niks gekocht. Ik ben bijna geen enkele winkel binnen geweest. Behalve de Mediamarkt, want dat vind ik een leuke winkel. Een beetje bij de dvd's gaan kijken. Maar eigenlijk heb ik helemaal niks gevonden. En nu moet ik terug, want ik heb parkeergeld betaald. En ik denk dat mijn parkeerticketje eigenlijk al verlopen is. Dus ik hoop dat ik nu geen boete ga hebben. Gelukkig geen boete, ondanks dat ik 5 minuten illegaal hier heb gestaan. Soms mag het ook eens meezitten, hè. En trouwens ook wel eens benieuwd wat er in het cadeautje zit eigenlijk, want ik laat jullie wachten, net zo goed mezelf. Ik ben echt heel benieuwd. En we zitten terug samen in de auto, we zijn terug samen! Ja, en we zijn dus nu onderweg naar huis en Sammy's thuis gaat helemaal zijn cadeautje uitpakken, want hij is wel heel erg benieuwd geworden nu. Ja, ik denk dat toch? Ja, ja. En Jeno zit hier al verwachtingsvol te wachten op zijn cadeautje. Het zijn cd'tjes. In een doosje. Oei. Niet? Ik weet het niet hoor, een keer kijken. Ik herken het papier ook, dus van de Mediamarkt. Spannend! Oh ho ho! Wauwie! Dat zijn allemaal Blu-rays. Dus het zijn allemaal Disney Blu-rays voor in onze collectie. We hebben dat nog niet verteld eigenlijk, hè? Nee, denk ik nog niet. Nee. We hebben dus een Disney Blu-ray collectie. Ik zal het heel even kort laten zien. Hier zie je al een deel van onze verzameling. Hierachter zitten er nog een... Oh, daar valt nog eentje uit. Hierachter zie je nog een hele deel van onze Blu-ray verzameling. Weet je, we zullen ze later, als jullie het tenminste leuk vinden, is ze allemaal laten zien. Dus dan haal ik ze eens allemaal uit de kast. En dan ga ik ze eens één voor één laten zien welke we allemaal hebben. Als jij dat leuk vindt, dan mag je dat even hieronder in een reactie zetten. En dan gaan we hier ook afsluiten. Zeg, bedankt voor het cadeautje, schatje. Graag gedaan. En bedankt ook om te kijken. Als je dit een leuk filmpje vond, doe een duimpje omhoog. Als je meer wilt zien van de Blu-rays die we hier in onze kast hebben, laat even een reactie onder. En vergeet je ook niet te abonneren. Tot morgen! Tot morgen! Bedankt om te kijken naar deze video. En als je meer wilt zien, dan klik je maar even op een van deze buttons.